Ik dik Trok mijn eigen tanden uit, met een roostige Lepel, de helmen van het verzet niet prijs te geven, en zo ontdekte ik dat moed niet in het hart woont, maar in de trillende handen van wie besloot liever zichzelf te vernietigen dan zich over te geven. Vandaag, als mijn kleinkinderen me vragen waarom mijn glimlach anders is, waarom sommige woorden wat gehapperde uit mijn mond komen, strijk ik over hun blonde haar en zeg ik dat oma een heel avontuurlijk leven heeft gehad. Ze lachen, vinden het grappig, vragen mij om verhalen te vertellen over prinsessen en draken. Als ze maar wisten dat ik de prinses was en dat de draken grijze uniformen en zware laarzen droegen die nagalmen door de ijskoude gangen van een geïmproviseerde gevangenis. Maar laat me beginnen bij het begin, toen ik nog al mijn tanden had en geloofde dat de wereld alleen maar uit eeuwige lentes bestond. Mijn dorp lag verscholen tussen bergen die van kleur veranderden met de seizoenen, groen in de zomer, goud in de herfst, wit in de winter. Het was 1940, ik was 19 en droeg bloemetjesjurken die mijn moeder bij kaarslicht naaide. Mijn vader, Pieter, was smid en ik werd elke dag wakker met het ritmische geluid van zijn hamer op heet ijzer. De geur van heet metaal en kolen mengde zich met de geur van vers brood van de bakkerij om de hoek. Ons huis was klein, maar knus. Het had stenen muren, ramen met witte kantgordijnen die mijn oma had geborduurd en een tuin waar mijn moeder tomaten, kruiden en een citroenboom verbouwde die zelfs in de winter zoete vruchten gaf. Ik bracht de middagen door met lezen onder die boom, droomde van verre landen, van liefdesverhalen die goed afliepen, van een toekomst waarin ik juf zou zijn en mijn eigen kinderen in diezelfde tuin zou zien spelen. Het nieuws van de oorlog bereikte ons als verre echo's. We wisten dat er conflicten waren, dat grote steden werden gebombardeerd, maar ons dorp leek beschermd door een onzichtbare bubbel. De oudere mannen spraken in groepjes, zachtjes, over het verzet, over moedige mensen die gewonde soldaten en achtervolgde families hielpen te ontsnappen naar veilige plaatsen. Mijn vader nam deel aan deze gesprekken, maar nooit in mijn bijzijn. Mijn moeder deed alsof ze van niets wist, maar ik zag haar voedselpakketten verstoppen in wasmanden en ik merkte de nerveuze manier waarop ze naar buiten keek als ze voetstappen op straat hoorde. Ik was naïef, maar niet dom. Ik wist dat er iets groots en gevaarlijks naderde. Ik voelde die spanning in de lucht die aan stormen voorafgaat. Toch bleef ik geloven dat we te klein waren om een vuil leger te interesseren, te onzichtbaar om opgemerkt te worden door de verschrikkingen die de wereld teisterden. Wat zat ik ernaast? De nacht van 15 maart 1940 was de laatste nacht van mijn onschuld. Ik had net mijn haar gekamd en maakte me klaar om te gaan slapen toen ik het geluid hoorde. Het waren geen gewone voetstappen, het waren zware laarzen, veel laarzen, die synchroon door de stenen straat van ons dorp marcheerden. Het geluid weergalmde tussen de huizen als oorlogstrommels en mijn hart begon in hetzelfde wanhopige ritme te kloppen. Ik rende naar het raam en zag een eindeloze rij uniform geklede soldaten met geweren in hun handen en gezichten hard als graniet. De leider, een lange man met een litteken in zijn gezicht, schreeuwde iets in een taal die ik niet begreep, maar de toon liet geen twijfel bestaan. Het was een bevel, een dreiging, een vonnis. Binnen enkele seconden werd onze deur opengegooid. Ze klopten niet aan, vroegen geen toestemming, ze schopten gewoon tegen het hout, tot het met een droge knal bezweek, die nog steeds in mijn oren halmt. Mijn vader probeerde op te staan, tegen uit bed, maar 2 soldaten duwden hem tegen de muur. Mijn moeder schreeuwde en ik verstaarde. Ik stond daar, in mijn witte nachthemd, en zag hoe ons leven in enkele minuten werd verwoest. Waar zijn de kaarten? Schreeuwde de commandant in gebroken Nederlands. We weten dat jullie de vluchtelingen helpen, waar verbergen jullie de routes? Mijn vader deed alsof hij het niet begreep, schudde zijn hoofd, spreidde zijn armen in een gebaar van onschuld, maar ik zag het zweet over zijn voorhoofd lopen, ik zag zijn handen trillen, hij wist precies waar ze het over hadden. Ze sleepten ons in onze pyjama's uit het huis. De fijne sneeuw, die viel, brandde op mijn blote voeten, en de wind sneed door mijn huid als scheermessen. Andere families werden uit hun huizen gehaald,
de families Jansen, de Vries, de weduwe Pieters, met haar 3 jonge kinderen. We liepen allemaal in een rij, bewaakt door soldaten, die meer op machines dan op mensen leken. Het gevangenenkamp was opgezet in de oude textielfabriek aan de rand van het dorp. Prikkeldraad was in de nacht opgetrokken, waardoor die plek waar vroeger mooie dekens werden gemaakt, werd veranderd in een ijskoude, grijze gevangenis. We werden in groepen verdeeld, mannen aan de ene kant, vrouwen en kinderen aan de andere kant. Ik zag mijn vader weggevoerd worden, en dat was de laatste keer dat ik hem levend zou zien. Ik wil je vragen om een like te geven, je te abonneren, om dit werk te steunen, en een reactie achter te laten met vermelding van waar je dit leest. Ik vind het geweldig om met jullie in de reacties te praten. De ondervragingen begonnen de volgende dag. Invoren werden weer opgeroepen naar een geïmproviseerde kamer in de kelder van de fabriek. Ik kon de schreeuwen horen die van beneden kwamen, schreeuwen die door mijn ziel drongen en me deden trillen van angst. Toen mijn naam werd geroepen, konden mijn benen me bijna niet meer dragen. De kamer was klein, vochtig, alleen verlicht door een lamp die aan het plafond schommelde en bewegende schaduwen creëerde op de afbladderende muren. De geur was onbeschrijfelijk, een mengeling van angst, zweet, bloed en schimmel die in je keel bleef hangen en je misselijk maakte. 2 mannen stonden mij op te wachten. Een was jong, misschien wel van mijn leeftijd, met ijskoude blauwe ogen die geen enkele emotie toonden. De ander was ouder, dik met een grijsgroen snor en grote handen die leken gemaakt te zijn om dingen te breken. Hij was het die de vragen stelde. Uw vader is Pieter, de smid? Vroeg hij, bladerend door papieren, op een klembord. Ja, antwoordde ik, probeerde mijn stem vast te houden. We weten dat hij speciale sleutels maakte, sleutels die deuren openden, die niet geopend moesten worden. We weten dat hij mensen hielp te vluchten. We willen de namen, de plaatsen, de routes. Ik schudde mijn hoofd. Mijn vader maakte alleen hoefijzers voor paarden en repareerde pannen. Ik weet van niets. De oudere man glimlachte, maar het was een glimlach zonder vreugde, een glimlach waardoor mijn bloed in de aderen vroor. Iedereen zegt dat in het begin, lieverd, maar uiteindelijk vertelt iedereen alles. Ze bonden me vast aan de stoel. De kettingen waren koud en zwaar en kwelden pijnlijk om mijn polsen. De jongere man kwam dichterbij met een gereedschap dat ik niet kon identificeren, iets tussen een tang en een hendel met scherpe punten die schitterden in het flikkerende licht. We beginnen rustig aan, zei hij, met een vreemd zachte stem. Een vinger per keer, een tand per keer. Je zult ons alles vertellen wat je weet, of je zult alles verliezen wat je hebt. Toen voelde ik iets in me breken. Het was geen angst, het was een woede zo diep, zo oeroud, dat het leek te komen van alle vrouwen in mijn lijn, die al hadden geleden, die al waren gebroken door mannen die dachten dat macht hen recht gaf op onze lichamen en onze zielen. Ik weet van niets, herhaalde ik, en deze keer klonk mijn stem stevig als ijzer. Wat volgde was onbeschrijfelijk. Ik zal niet elk moment, elke pijn, elke vernedering in detail beschrijven. Sommige lijden zijn te heilig om te delen. Maar ik kan zeggen dat ik in die eeuwige uren leerde dat het menselijk lichaam veel meer kan verdragen dan we denken en dat de ziel zich kan losmaken van het vlees als de pijn ondraaglijk wordt. Ze stopten toen ze zagen dat ik weer flauw was gevallen. Ik hoorde een van hen zeggen dat een bewusteloze vrouw niet geschikt is voor ondervraging, dat het beter was om me te laten rusten en de volgende dag terug te komen. Toen ik wakker werd, was ik alleen in de kamer, nog steeds vastgebonden aan de stoel, met een zeer pijnlijk lichaam en een mond vol bloed. Toen zag ik de lepel. Hij lag op de grond, roestig vergeten door iemand die deze kamer misschien in een vorig leven had gebruikt om een maaltijd te nuttigen, toen deze plek nog geen hel was. Het licht van de lamp liet de lepel schitteren als een kleine maan in het midden van de duisternis. En op dat moment ontstond er een gek, wanhopig idee in mijn gedachten. Als ze me wilden breken door mijn tanden eruit te trekken, als dat de dreiging was, waardoor ze zich machtig voelden, dan zou ik hen die macht ontnemen. Ik zou zelf doen wat zij van plan waren te doen,
maar op mijn manier, op mijn tijd, uit vrije wil. Ik slaagde er in de stoel heen en weer te bewegen, totdat hij omviel. Het lawaai was hard, maar niemand kwam nakijken. Ze dachten waarschijnlijk dat ik weer flauw was gevallen. Met mijn handen nog steeds vast in de kettingen, sleepte ik mezelf over de grond, tot ik de lepel bereikte. Het was moeilijk om hem goed vast te houden, maar ik slaagde erin hem zo te positioneren, dat de punt tegen mijn eerste kies rustte. Wat ik vervolgens deed, was de dapperste en gekste daad van mijn leven. Ik drukte, de pijn was onmiddellijk, schrijnend, veel erger dan alles wat ze me eerder hadden aangedaan. Maar het was mijn pijn, door mij gekozen, door mij gecontroleerd. Ik voelde de tand met een vochtig knetterend geluid loskomen van het tandvlees en de smaak van bloed overspoelde mijn mond. Tranen rolden over mijn gezicht, maar het waren geen tranen van wanhoop, het waren tranen van een goddelijke woede, van een vastberadenheid die van ergens diep in mijn binnenste kwam. Ik ging door, de tweede tand was moeilijker, omdat mijn hand trilde en de lepel glad was van het bloed, maar ik ging door. Elke tand die ik eruit trok, was een stukje van mijn menselijkheid dat ik offerde voor mijn vrijheid. Het was een kleine dood die ik koos om een grotere dood te vermijden. Toen de bewijkers de volgende ochtend terugkwamen, vonden ze mij op de grond zitten, met een mond vol bloed en een tandloze glimlach, die eruit moet hebben gezien als het meest angstaanjagende wat ze ooit hadden gezien. Ze stonden perplex, in totale shock. Niemand van hen kon begrijpen hoe een gevangene zichzelf had gedaan wat zij als marteling hadden gepland. Waarom? Schreeuwde de oudere man, oprecht verward. Waarom heb je dit gedaan? Ik spoog bloed op de grond en keek hem recht in de ogen. Omdat jullie me nu niet meer kunnen afnemen wat ik mezelf al heb afgenomen. Jullie hebben de macht om me te breken verloren. Ze lieten me gaan. Ze maakten me gewoon los en duwden me de kamer uit. Ik denk dat ze niet meer wisten wat ze met me moesten doen. Ze hadden geen handleiding voor het omgaan met een gevangene die zichzelf had verminkt om aan marteling te ontsnappen. Ik had hun spelregels doorbroken, ik had het slachtoffer in een beul van zichzelf veranderd, en dat schrikte hen meer dan enig gewapend verzet. Ik wist diezelfde nacht te ontsnappen. Tijdens de chaos van een ontsnappingspoging van andere gevangenen gleed ik door een gat in het hek dat door onze mannen van buitenaf was geknipt. Ik liep urenlang door de sneeuw, geleid door alleen de sterren en de hoop om bevriende mensen te vinden. Ik vond onderdak op een afgelegen boerderij bij een familie die deel uitmaakte van het verzet. Ze verzorgden mij, verzorgden mijn wonden, gaven me schone kleren en warm eten. Maar de wonden van de ziel deden er veel langer over om te genezen dan die van het lichaam. Maandenlang kon ik nauwelijks spreken, niet alleen door de ontbrekende tanden, maar omdat de woorden hun betekenis leken te hebben verloren. Hoe leg je iemand uit dat je je eigen tanden hebt getrokken met een lepel? Hoe keer je terug naar een realiteit waar mensen weekendplannen maken, terwijl jij nog steeds de schreeuwen van andere gevangenen in je hoofd hoort galmen? De oorlog was voorbij, maar mijn innerlijke oorlog duurde jaren voort. Ik had tientallen jaren nachtmerries, schrok 's nachts wakker met de smaak van bloed in mijn mond, tastend met mijn tong naar tanden die er niet meer waren. Ik ontwikkelde een extreme verlegenheid, bedekte mijn mond als ik sprak en vermeidde het om in het openbaar te lachen. Maar langzaam, heel langzaam, bouwde ik mijn leven weer op. Ik leerde Anton kennen op een bruiloft in 1970. Hij was een vriendelijke man, timmerman, die tijdens de oorlog 2 vingers aan zijn linkerhand had verloren bij een explosie. Toen ik hem mijn verhaal vertelde, toonde hij geen afschuw of medelijden. Hij pakte alleen mijn hand vast en zei: wij weten allebei de prijs van vrijheid, niet waar? 6 maanden later trouwden wij. Onze huwelijksreis was een reis met een paard en wagen naar de naastgelegen stad, waar een tandarts mijn eerste gedeeltelijke prothese maakte. Ik herinner me dat ik in de spiegel keek en mijn glimlach zag herrijzen. Het was niet dezelfde glimlach als voorheen, maar het was de mijne, veroverd met bloed en moed. We kregen 3 kinderen, Pieter, terror van mijn vader die nooit van de oorlog terugkeerde. Roos die geboren werd op een zo mooie voorjaarsmorgen, dat ik van blijdschap huilde, en Maarten de jongste, die de blauwe ogen van zijn grootvader erfde, die hij nooit heeft gekend. Voor hen was ik gewoon mama.
een vrouw die soms wat waarlijk sprak, die grappige gezichten trok om ze aan het lachen te maken, die fantastische verhalen vertelde voor het slapen gaan. Ik heb mijn kinderen nooit de waarheid verteld. Ze wisten dat ik moeilijke tijden had meegemaakt, tijdens de oorlog, maar ze hebben nooit de details geweten. Ik vond dat sommige verhalen te zwaar waren voor jonge harten. De jaren vergingen als bladeren die door de wind werden meegevoerd. Ik zag mijn kinderen opgroeien, trouwen en mijn kleinkinderen schenken. Elke geboorte was een wonder, elke eerste glimlach en overwinning op het verleden dat me probeerde te achtervolgen. Wanneer ik mijn kleinkinderen vasthield, wanneer ik hun eerste tandjes zag doorkomen, wanneer ik hun kristalheldere gelach hoorde, dacht ik, het was het waard. Elke pijn, elke traan, elke slapeloze nacht, alles was het waard om tot dit moment te komen. Ik werd langzaam oud, zoals alle mensen die zware verhalen met zich meedragen. Mijn haar werd wit, mijn handen kregen rimpels, mijn stem werd zwakker. Maar iets in mij bleef altijd jong, altijd sterk. Die vlam die me de moed had gegeven om mijn eigen tanden te trekken, bleef branden en verwarmde me van binnen, zelfs op de koudste dagen. Pas toen ik 80 jaar oud was, toen mijn oudste kleindochter, Sophie, een schoolwerkstuk maakte over de Tweede Wereldoorlog, besloot ik mijn hele verhaal te vertellen. Ze had me gevraagd om te praten over hoe het leven was tijdens de oorlog en verwachtte misschien verhalen over rantsoenering of blackouts. We zaten op het terras, op een herfstdag, met de zon die door het gouden bladerdek van de boom schemerde, die Anton decennia geleden in onze tuin had geplant. Sophie zette een oude recorder aan en keek me aan met die nieuwsgierige ogen van een 16-jarige. Oma, hoe verloor je eigenlijk je tanden? En ik vertelde eindelijk alles. Ze huilde, ze huilde, ze huilde zoals ik al tientallen jaren niet meer had gehuild, met die pure intensiteit van jongeren die nog niet hebben geleerd hun emoties te verbergen. Toen ik klaar was, stond ze op en omhelsde me zo stevig dat ik dacht dat ik zou breken. Oma, zei ze tussen de snikken door, jij bent het moedigste mens dat ik ken. Nee, lieverd, antwoordde ik, terwijl ik door haar bruine haar streek. Ik heb gewoon gedaan wat moest gebeuren. Moed is niet de afwezigheid van angst, het is doen wat nodig is, zelfs als je doodsbang bent. Sophie gebruikte mijn verhaal in haar schoolwerkstuk en al snel praatte de hele school over de oma die zichzelf redde met een lepel. Leraren nodigden me uit om lezingen te geven, journalisten wilden me interviewen, universitaire studenten kwamen me bezoeken om mijn getuigenis te horen. Aanvankelijk verzette ik me. Ik vond dat mijn verhaal te persoonlijk, te intiem was om met vreemden te delen. Maar later realiseerde ik me dat het niet alleen van mij was, het behoorde toe aan alle mensen die zich in onmogelijke situaties hebben bevonden, die moesten kiezen tussen zich overgeven of op onvoorstelbare manieren vechten. Ik begon opener te praten over die verschrikkelijke dagen en over de jaren van wederopbouw die volgden. Ik ontdekte dat mijn verhaal andere mensen kracht gaf, vrouwen die geweld hadden ondergaan, overlevenden van verschillende trauma's, jongeren die hun eigen oorlogen voerden. Een van de dingen die me het meest raakte, was hoe mensen reageerden toen ik vertelde over het moment met de lepel. Sommigen waren geschokt, anderen geïnspireerd, maar iedereen begreep dat er iets was dat verder ging dan pure fysieke overleving. Er was een bevestiging van de menselijke waardigheid, en weigering om ons lot volledig door anderen te laten bepalen. Hoe vond je de kracht om dit te doen? Was de vraag die me het meest werd gesteld. Ik vond de kracht niet, antwoordde ik altijd. De kracht vond mij. Wanneer je de absolute grens bereikt, wanneer er niets meer te verliezen valt, ontwaakt er iets in je, iets dat je niet eens wist dat het bestond. Het is alsof alle vrouwen die voor me kwamen, alle vrouwen die hebben geleden en hebben weerstaan, daar op dat moment bij me waren en hun moed aan me leenden. Tijdens mijn laatste jaren ontving ik verschillende onderscheidingen. Het gemeentehuis van onze stad gaf me een medaille voor held van het verzet. De nationale regering nam mijn naam op in een monument voor oorlogsoverlevenden. Maar de eer die me het meest raakte, was veel eenvoudiger. Mijn achterkleindochter, de jongste dochter van Sophie, werd geboren zonder een voortand. Een zeldzame genetische afwijking, zeiden de dokters. Toen ze 5 werd
en zich anders begon te voelen dan de andere kinderen, bracht Sophie haar naar me toe. Oma, zei de kleine Elsa, waarom heb ik niet alle tanden zoals de andere kinderen? Ik zette haar op mijn schoot, zoals ik met tientallen kinderen had gedaan door de jaren heen, en zei soms, schatje, zijn we anders om de wereld eraan te herinneren, dat schoonheid niet zit in hetzelfde zijn als iedereen, maar in het met trots dragen van je eigen verhaal. Ze keek me aan met die grote nieuwsgierige ogen. Jij hebt ook niet alle tanden. Hé, oma, nee, dat heb ik niet. Maar weet je wat ik ontdekte? Een glimlach zit niet in je tanden, die zit in je hart. En onze harten zijn heel toch. Elsa glimlachte, een prachtige, unieke glimlach, die de hele kamer verlichtte. En op dat moment wist ik dat mijn verhaal zijn ware einde had gevonden. Niet in de pijn die ik had doorstaan, maar in de vreugde die ik had kunnen doorgeven. Als dit verhaal je op de een of andere manier heeft geraakt, deel het dan met wie deze boodschap van hoop nodig heeft. Klik op like, zodat meer mensen dit verhaal kennen en moed vinden voor hun eigen gevechten. Abonneer je om andere verhalen, overwinning en reflectie te volgen. En word lid van onze groep om elke dag meer inspirerende berichten te ontvangen en deel uit te maken van een warme en solidaire community. Vandaag, op mijn 92, zie ik in de spiegel een vrouw die heeft geleerd dat ware kracht niet zit in nooit breken, maar in kiezen hoe je breekt. Ik zie een overlevende die ontdekte dat we soms delen van onszelf moeten vernietigen om onze essentie te redden. Mijn kunstgebied is moete, geniaal, functioneel. Maar ik bewaar nog steeds in een fluwelen doosje op mijn nachtkastje die roostige Lepel die een verzetsgroep me jaren na de oorlog teruggaf. Zij hadden hem gevonden in de oude fabriek toen zij de restanten van dat krijgsgevangenenkamp sloopten. Soms, als ik niet kan slapen, pak ik de Lepel en houd hem vast. Het is geen pijnlijke herinnering. Het is een amulet, een symbool van wat we kunnen als we tot het uiterste worden gedreven. Het is het bewijs dat binnenin ons allemaal een oorkracht squirrelt, een vlam die kan branden, zelfs in de meest intense kou. Voor jullie die dit lezen, die misschien jullie eigen oorlogen voeren, oorlogen tegen ziekte, tegen eenzaamheid, tegen onrechtvaardigheid, tegen jullie eigen angsten, wil ik deze boodschap achterlaten: jullie zijn sterker dan jullie denken. Binnenin jullie zit dezelfde kracht die mij in staat stelde mijn eigen tanden te trekken met een lepel, dezelfde moed die miljoenen mensen hielp de ergste momenten van de menselijke geschiedenis te overleven. Geef het niet op. Zelfs als het lijkt alsof er geen uitweg is, zelfs als de pijn ondraaglijk is, zelfs als alle wegen geblokkeerd lijken, herinner jezelf eraan dat je altijd een keuze hebt. Misschien kun je niet controleren wat er met je gebeurt, maar je kunt altijd kiezen hoe je reageert, je kunt altijd een manier vinden om pijn om te zetten in kracht. En als je je ooit te gebroken voelt om door te gaan, herinner je dan deze oude vrouw die haar eigen tanden trok en toch weer leerde lachen. Als ik het kon, kunnen jullie het ook. Het leven is veel sterker dan de dood, de liefde is veel machtiger dan haat, en de hoop, de hoop is het meest koppige wat er bestaat. Het groeit zelfs op de meest dorre grond, bloeit zelfs in de strengste winter, schijnt zelfs in de diepste duisternis. En als je aan het einde van je eigen gevechten bent, als je achterom kijkt en alles ziet wat je hebt overwonnen, alles wat je hebt bereikt, alle littekens die zich hebben getransformeerd tot overwinningstekens, dan zul je begrijpen dat elke traan de moeite waard was, dat elk moment van pijn een investering was in de buitengewone persoon die je bent geworden. Want dat is wat we doen, we veranderen onze slechtste momenten in onze grootste krachten. We nemen onze angsten en veranderen ze in moed. We nemen onze pijn en veranderen die in wijsheid. We nemen onze eindes en veranderen die in nieuwe beginselen. En zo tand voor tand, traan voor traan, dag na dag, bouwen we levens die de moeite waard zijn om te leven, levens die gedichten van verzet zijn, liederen van hoop, verhalen van zelfliefde die niemand ons ooit kan afnemen. Mogen je je eigen lepel vinden als je die nodig hebt, en mogen je de moed hebben om hem te gebruiken.